Want stel je voor, je ligt te sliepen en in één komen de twee mannen de slipkamer in. Ze bedriegen je met een wapen en willen je bezittingshap. Elsenien vindt het een brutale oorval die het bot indruk maken had op het jonge stel bewenners. Ja, want zij had een blauw oog. Want zij had een klap hand. En hij had er helemaal uit. Dus ik net aan het werk, want ze kwamen vanmorgen naar buiten. Hij en ik wat jij. Ik zei, nou nee, wij hebben niks gehad eigenlijk. Maar ik heb die jachtflitsen was, jongen. Vrouw Spoor went het 3 uur verder. Ze had een hele uur voor de oorval jachtskinsels naar alle gedachten van boeslampen. Maar ze tocht er niet raars van. Ik heb even naar buiten gezien en ik dacht van, nou ja. Ik weet niet wat het is. Nee. Je ziet wel eens vaker wat en dan is het meestal niks. Ja, nou weer het waarschijnlijk wel wat. Had de buren weer naar schrokken. En wij schrikken nou ook, want ja, het komt wel dichterbij. Ze staan bij hun in de sleepkamer, dus... De politie had buurtonderzoek dienen. Dat de oorval in een rietjeshuis wie had er maar te krijgen dat er een soort romte achterhuis is om te rennen. De kans is heel groot geweest dat de verdachten de auto ergens hier in de omjouwing deelt zetten. En daar wie het buurtonderzoek ik opgericht. Om meestal ik zien hebben van misschien 2 mannen roen met een getinte huidskleur, met een grijze jas aan en een muts op. De politie sluit net uit dat de dier dus oer de Oorsluitdijk komen binnen. Arem is een plakje wat je vlakbij de Trogginsdijk en helemaal een stukje infrastructuur bij Haasloos, Oorsluitdijk. Maar ik de A6 richting Bolsward, geen alleen maar terug. Dus er zijn heel volle dingen die zijn mogelijk. Maar het zou ik best kennen dat het binnen Friesland dat we het ziekje maken. Armers vielen haar nou minder veilig als voor de oorval. Het maakt dat je misschien meer gaat opletten waar ik eigenlijk niet zo'n zin aan heb. Waardeloos natuurlijk, hè. Het lijkt allemaal nergens op. Nee. Maar ja, waar ben je tegenwoordig nog wel veilig? Nou, ik heb nou alles op slot en ook je heen gegaan ben. Ze moeten nou maar net buur zien. Mensen die het wat jongen hebben, worden vregen om dat bij de politie te melden.